knikkende knietjes, een bijzonder ritueel of gewoon 1 keer diep ademhalen en dan het podium op. Hier zie je de verhalen achter de Limburgse muziekscene. Dit is Backstage. In de laatste minuut voordat ik het podium opga, dan ben ik meestal best wel super down to earth. Ik ben wel heel gestrest, maar het zit vooral in mijn lichaam. Maar het is vooral heel veel excitement en dat ik dan eindelijk aan iedereen kan laten zien waar ik allemaal ben gaan broeien de afgelopen tijd. Dit is Ruby Mas. En ik maak R&B popmuziek en ik kom met Kerkrade. Change your face in an instant. You play the victim, but they don't know how you do me wrong. Ik ben begonnen met muziek maken toen ik 16 was. Toen heb ik mijn eerste song geschreven, ik en mijn pianootje. Daarna heb ik me aangemeld voor de Rock Academie in Tilburg. En toen ik daar eigenlijk aan de opleiding begon, ben ik echt intensief bezig gaan houden met het maken van muziek. Thuis was mijn moeder altijd degene met muzikale hart. Mijn vader houdt wel heel veel van muziek, maar dat kan hij beter achterwege laten. Daarvoor mijn oma ook en daar houden we de moeder van en zo. Dus, maar zij zijn allemaal in de klassieke muziek opgegroeid. Dus ik ben wel heel veel met klassieke muziek opgegroeid. En dan vanuit mijn vader meer de interesse vanuit rhythm and blues. Die song is voor mij het proces geweest waar ik erachter kwam dat ik echt voor mezelf moest kiezen. Ook al is het gewoon ontzettend moeilijk. Een deel van het werk van Ruby is dus autobiografisch en dat is soms spannend, maar het kan juist ook wel opluchten. Het is niet dat dat er iets gebeurt en dat ik dan denk, hier kan ik een song van maken. Maar het is eerder dat ik ben gewoon aan het improviseren achter de mic en dan in de studio. En dan komen er dingen naar boven en dan denk ik, wow, blijkbaar ligt dit op mijn hart. Meestal krijg ik daardoor een beetje grip op de situatie wat dan gebeurd is. In mijn optiek is een track eigenlijk nooit af. Super lastig om het te laten liggen. Maar het liefste wat ik eigenlijk doe is meestal ga ik de studio in met dus die producers, die vrienden van mij, maken we muziek. En dan laat ik het even een tijdje liggen. En dan begin ik het weer terug te rakelen van, ik weet nog, deze song was echt, dat deed iets met mij, maar dit herinner ik me nog. Het moet blijven zitten in mijn hoofd en dan weet ik, deze moet ik afmaken. Natuurlijk is de muziek voor Ruby belangrijk, maar daarnaast speelt dans ook een grote rol in haar werk. Ik heb eigenlijk altijd van gedroomd om dans en zang, hoe dan ook, te combineren. Dus ik dacht eerst dat musical iets voor mij was, maar daar kwam ik al heel snel achter dat dat niet is waar mijn hart lag. Toen werd voor mij gewoon wel echt duidelijk, ook toen ik eigen songs begon te maken, dat ik dacht, ik moet dit deel van mij daar ook gewoon in stoppen, omdat het ook gewoon is wie ik ben. Ruby Mas won onlangs nog beste song bij de Limburgse popprijzen. Ik sta echt volledig te trillen. Maar dankjewel iedereen die op mij heeft gestemd. En dankjewel papa en mama voor mee te helpen. Dit kun je de komende tijd nog van Ruby verwachten. Veel optreden en mijn muziek laten zien en dan hopelijk in de toekomst werken aan een EP. Ze is op dit moment al ontzettend hard aan de weg aan timmeren, maar natuurlijk heeft ze ook nog één grote droom. Ik heb eigenlijk altijd, het staat ook thuis op mijn whiteboard. Ik heb een plan, een 5-jarig plan, whiteboard. En daar staat Pinkpop sowieso op. Als 13-jarig meisje was het wel van, wow, dit bestaat en dit moet ik gaan doen. Maar uiteindelijk wil ik wel echt internationaal reizen, toeren, dingen doen.